Sta ik aan, hallo. Ik hoor mijzelf nog niet. Ik kan mezelf nog niet horen. Horen jullie mij wel? Horen jullie mij wel? Ja, oké. Alright, hey, my name is Frank. Goed, mijn naam is Frank. My name is Frank. Mijn naam is Frank. Your name is Rens. Jouw naam is Rens. So I'm the pastor of this church, it's great to have you all here. Ik ben de voorganger van deze kerk, fijn dat jullie hier allemaal zijn. Today is Easter Sunday. Vandaag is het Paaszondag. That means. En dat betekent. He is risen. Hij is opgestaan. Come on, he is risen. Ja, een beetje luider, hij is opgestaan. That's awesome. En dat That's good news, by the way. Dat is goed nieuws. That trouwens, he is risen. Dat hij opgestaan if is. He wouldn't, we wouldn't all not be here today. Want als hij niet was opgestaan, dan zouden wij hier ook niet we zitten. We would have no reason to celebrate. Dan zouden we geen enkele reden hebben om vandaag een viering te houden. But we are here. Maar we zijn hier wel. And that's awesome. En dat is fantastisch. On Easter, we shared on Good Friday, we had a great worship night. Op Goede Vrijdag hebben we een hele mooie worship. Who was here at the worship night? Gehad. Hey, do you like it? Was it a good time? Was het goed? Man, I was. Heb je ervan genoten? Woo! There was something going on. Frank vond het fantastisch. Now we talked about why Jesus had to die. En we hebben het erover gehad van waarom moest Jezus eigenlijk sterven? That this was not just a sentimental act of kindness. En dat dit niet een sentimentele It's your job. I know. Searching words. Act of kindness. Ja, het was niet zomaar een daad van vriendelijkheid. All right, can we give him a hand? He's ja, geef maar even aanmoedigingsapplaus. Dank u. So, because, I mean, he was a loving person. Hij was een heel liefhebbend persoon. He was a kind person. Hij was een vriendelijk persoon. He gave for others. Hij gaf zichzelf aan anderen. But honestly, Mother Teresa did the same. Maar eerlijk gezegd deed Moeder Teresa dat ook. Mahatma Gandhi did the same. Mahatma Gandhi deed dat ook. He was so much more than just a nice, kind person. Maar Jezus was zoveel meer dan een vriendelijk, liefhebbend persoon. He came to love us, that's true. Hij kwam om ons lief te hebben, dat is waar. But he also came to get something back that was lost. Maar hij kwam ook om iets terug te pakken wat verloren was. This is a totally different dimension. En dat is een heel andere dimensie. And we saw that by dying at the cross, Jesus just defeated all powers of darkness. En we hebben gezien dat door aan het kruis te sterven, Jezus alle machten van de duisternis heeft verslagen. So that we would be free. Zodat wij vrij van hen kunnen wandelen. Today I want to talk, of course, about Easter Sunday. Vandaag wil ik het natuurlijk hebben over. And very often if we go to church. En vaak als we naar de kerk gaan. What we hear is, of course, fragmented. Wat we dan horen is een beetje gefragmenteerd. Allemaal because losse delen. The story is so big. Want het verhaal is zo groot. The picture is so big. Het is zo'n groot that we beeld. Also, we can only talk about a little piece of it. Dat je maar over één klein gedeelte kan hebben. Where's my remote control? Waar is mijn remote control? Hier. Nou, ja, gevonden. Okay. So let's try this. So. Zo doen we. The Bible says this. De Bijbel zegt het volgende. Nu is het nog net alsof we in een beslagen spiegel kijken en niet precies weten wat we zien. Maar straks zullen we met God in de ogen kijken. Nu ken ik God nog niet echt, maar dan zal ik God werkelijk kennen, net zoals hij mij werkelijk kent. So the word is, for now we see only a reflection of in a mirror, then we shall see face to face, now I know in part, then I shall know fully, even as I'm fully known. There's a letter missing. We see in part. We zien slechts gedeeltelijk. Just a little part because the picture is so big. We zien maar een klein gedeelte omdat het plaatje zo groot is. But I wanna with this series that's coming, the King and His Kingdom. Maar met de serie die er aankomt. We wanna try to step back a little bit. Willen we een stapje terugnemen. And see the whole picture. En dat grote plaatje bekijken. This powerful story of a God who created everything. Een krachtig verhaal over een God die alles heeft gemaakt. And it started in Eden. Begon in de tuin van Eden. And if we get it all right, you will see that it also ends with Eden. En als je dan helemaal verder gaat in de Bijbel, dan zie je dat het ook eindigt met Eden. So, things happened and then came Jesus Paradijs. And turned the tides. En Jezus kwam om het tij te keren.
And a new time started until this time will begon. Be fulfilled. Until there will be a fulfillment of times. Tot er een volheid van tijd komt. And I want to take you with you. I want to take you guys with me today. Ik wil jullie meenemen vandaag. I don't want to tell you a story. Ik wil jullie een verhaal vertellen. I want to take you into a story. Ik wil je niet slechts dat verhaal vertellen, maar ik wil je in dat verhaal meenemen. We need to be a little bit like children. Vandaag gaan we een beetje worden als kinderen. Now the word even says this. Het staat zelfs in de Bijbel. Als u niet verandert en net zo wordt als de kinderen, zei hij, zult u nooit in het koninkrijk van de hemelen komen. And he said, truly I tell you, unless you change and become like little children, you will never enter the kingdom of heaven. So what just follow with me into a story like a child would. Dus probeer me te volgen en je te verplaatsen in de schoenen van een kind. I don't know if you can put yourself into the shoes of a child again. Ik weet niet of dat makkelijk voor je is om je te verplaatsen in een I kind. I have three children. Ik heb er drie kinderen. 9, 6 and 2 years. 9, 6 and 2 jaar. And I just love the excitement in their eyes when we tell stories. En ik vind het prachtig om hun enthousiasme te zien wanneer we hun verhalen vertellen. I just love the big eyes and the expectation when we tell them about Jesus. Ik vind het geweldig als ze met verwachting in de ogen kijken als we hun verhalen over Jezus vertellen. And for a little bit we need this today, all right? En dat hebben we nodig vandaag. I'm going to take you into a story. Ik neem je vandaag in een verhaal mee. Imagine that you stand in the front of a giant Stel je nu eens theme voor park. Dat je voor de ingang van een enorm pretpark staat. You have these high walls. Enorme muren. And this huge gate. Een grote ingang. And this theme park is like the thing. En dit pretpark is dit is gewoon helemaal het ding. This is like Plankendaal. Dat is zoals Plankendaal. Jurassic Park. Of Jurassic Park. And Charles and the Chocolate Factory all at once. Charles and the Chocolate Factory allemaal in één. Everybody wants to go inside. En iedereen wil naar binnen. And you hear rumors of what people say that would be in there. Je hoort verhalen over mensen die al binnen zijn geweest. Wat zich daar bevindt. Wonders and creatures and miracles. Nou, er zijn daar wonderen en dingen die je nog nooit hebt gezien. And you stand outside and just wonder what would it be like to maar just go in Maar jij staat buiten en je stelt je voor van wat hoe zou het nou zijn als ik daar binnen was? But there's bad news. Slecht nieuws. There's a lot of people waiting in front of the gate. Er staan heel veel mensen in de rij. You don't really make a chance to go inside. En je maakt totaal geen kans om binnen It's te gaan. It's way too many people. Veel te veel mensen. They are taller than you. Ze zijn langer dan jou. They live a better life than you. Ze leven een beter leven They dan have jou. More money than you. Ze hebben meer geld dan jou. They have more wisdom than you. Ze hebben meer wijsheid dan jou. And they are simply in front of you. En ze staan allemaal voor je. So you make no chance to dus get in. Geen kans om naar binnen te gaan. And you beg your mama and your papa. En je gaat naar je vader en je moeder en je bedelt. Dad, please, can we go in? Je begint te vragen en te zeuren. Papa, alsjeblieft, mogen we naar binnen? No, that's too expensive. Nee, dat is veel te duur. That's not for people like us. Nee, dat is niet voor mensen zoals ons. We don't have the possibilities to do that. Wij hebben gewoon de mogelijkheden niet om dit te doen. Oh, that's for the other people. Dit is voor ander soort mensen. The rich people and de rijke mensen. The people who are lucky in life and mensen die geluk hebben in het leven. The people who live better than we. Mensen die beter leven. This is not for people like us. Dit is niet voor ons bedoeld. And then somebody taps on your shoulder. En dan opeens tikt iemand je op de schouders. And says, hey. Hey. Here's your ticket. Hier is jouw ticket. And you look at this ticket and you see there's your name on it. Je kijkt naar dat ticket en jouw naam staat erop. And you can't believe that. Ik kan het gewoon niet geloven. How do I deserve that? Heb ik dit verdiend? What did I do? Wat heb ik hiervoor gedaan? What makes me any better than all the other people? Wat maakt mij nu opeens beter dan al die andere mensen? But it says, just take the ticket. It's your ticket. En die persoon zegt. Neem dit ticket. I want you to go in. Ik wil dat jij naar binnen gaat. Speciaal voor jou voorbereid. What no eye has seen.
Wat geen oog heeft gezien. What no ear has heard. En wat geen oor heeft gehoord. What no human mind has conceived. Wat geen enkel menselijk brein heeft kunnen bedenken. The things God has prepared for those who love him. De dingen die God heeft voorbereid voor degenen die van hem houden. These are the things God has revealed to us by his spirit. En dat zijn de dingen die God ons heeft geopenbaard door zijn geest. We need to understand one thing. The cross is not the end. We moeten één ding begrijpen. The cross dat het daarbij niet eindigt. The cross is the entrance to this theme park. Het kruis, wat Jezus heeft gedaan aan het kruis, dat is de ingang naar dit pretpark. And very often we are focused on parts. En omdat we vaak zo gefocust zijn op stukjes, we are focused on getting in. Op het naar binnen gaan. We are focused on maybe not being able to get in. Of het niet naar binnen kunnen gaan. But I'm telling you, the cross and getting in is only the beginning. Maar ik wil jou vertellen vandaag dat het kruis is alleen maar het begin. This is not the end. It is a new start. Het is een nieuw begin. Het is niet het einde. So you take this ticket and you walk in. Jij neemt je ticket. But just because this ticket is free for you. Maar omdat het ticket vrij voor jou was, gratis. Doesn't mean that it did not cost anything. Betekent niet dat het niks heeft gekost. Somebody else paid the price for you. Iemand anders heeft dat ticket namelijk wel betaald. He bought this ticket for you. Iemand anders heeft het ticket voor jou betaald. And let's never forget this. En dat mogen we nooit vergeten. Please read it. Maar het was ons leed dat hij droeg. Ons lijden drukte hem neer. Wij dachten dat zijn lijden een straf van God was voor zijn eigen zonde. Maar hij werd doorstoken en verbrijzeld ter wille van onze zonde. Hij werd zwaar gestraft, zodat wij vrede konden hebben. Hij werd geslagen en daardoor werden wij genezen. Surely he took up our pain and bore our suffering, yet we considered him punished by God, stricken by him and afflicted. But he was pierced for our transgression, he was crushed for our iniquities. The punishment that brought us peace was on him, and by his wounds we are healed. We must never forget that this ticket was very expensive. Mogen nooit vergeten dat het ticket heel duur was. And if he would not have paid the price, then this theme park would not be for people like us. En als Jezus die prijs niet had betaald, dan hadden wij niet het pretpark binnen kunnen wandelen. Because we are not good enough. Want wij zijn bij onszelf we don't have niet enough goed money. Genoeg. We hebben niet genoeg geld. This is for the rich people. Dit is voor de rijke mensen. This is for the lucky people. Dit is voor de mensen die but geluk hebben. But not for people like us. Maar niet voor ons. But he paid the price. Jezus heeft de prijs betaald. And he gives you, he offers you a ticket. En hij biedt jou een ticket aan. And this ticket has your name on it. En dit ticket heeft jouw naam erop staan. And this is a very important part. En dat is heel belangrijk. Let's never forget that it was very expensive. Dat het een duur ticket is. But let's go also a little bit further. En laten we nu nog een stapje verder gaan. So we take the ticket, dus we pass the counter. Wij nemen ons ticket, we gaan naar binnen. We go in. Gaan voorbij de kassa. Voorbij de ingang. Oh, we look around. Binnen, we kijken om ons heen. Wow. Wow. I'm in. Ik ben binnen. I'm in. Ik ben binnen. I never thought I would, but I'm in. Ik heb nooit gedacht dat ik binnen zou komen, maar ik ben binnen. And we stand there and stare and gaze and we staan daar en we kijken om ons heen en we zijn verbaasd. But after a while, there comes this moment where you think. Maar op een gegeven moment komt er een moment en dan denk je. Now what? En nu? You know, you wouldn't want to know how many Christians I know who stand. Je wil niet weten hoeveel christenen ik ken. At the entrance. Die staan aan het begin. And they know they are in. En weten dat ze binnen zijn. But then now maar dan what? Nu. Wat moet ik nu doen? I'm in. This is ik it, right? Toch? So, am I expected to do anything or? Moet ik nu iets gaan doen? Where? I mean, what comes from here? Ja, waar moet ik nu verder? The cross is the beginning. Kruis is het begin. And if you're here and Jesus is not in your heart. Als je hier bent en je hebt Jezus nog nooit I want to tell you, uitgenodigd. Accepting Jesus in your life is not the end of something.
Dan wil ik je vertellen, als je Jezus uitnodigt, dat is niet het eind van je leven. It's the beginning of something. Dat is het begin van iets nieuws. And I want to take you a little bit into this wonder. What waits for us there? Verder meenemen in het wonder wat daar op ons wacht. No, in this pretpark. Theme park in the New Testament is called the Kingdom of Heaven. Want dit pretpark in de Bijbel heet het Koninkrijk van de Hemel. The Kingdom of Heaven. Het Koninkrijk van de Hemelen. And Jesus says it so many times, I have come to bring this kingdom. En Jezus die zegt keer op keer, ik ben gekomen om het Koninkrijk van God te brengen. And with me it starts. En met mij is dat begonnen. So that you could be in there. Zodat jij daarin kan leven. But how many times do we not know what to do in there? Maar hoe vaak weten wij niet wat we daar moeten doen? No, we are invited to walk around, to look around, to discover. We zijn uitgenodigd om in dat pretpark dingen te ontdekken, rond te wandelen, overal van te genieten. To understand who we are in the whole context. Begrijpen wie wij zijn in deze hele context. And to be part of this kingdom. En deel te zijn van dat koninkrijk. And so many times we don't get it. Maar heel vaak begrijpen we het niet. We don't understand what that means. We hebben niet door wat dat allemaal inhoudt. Listen, Jesus did not just die to forgive your sins. Jezus is niet slechts gestorven om jouw zonden te vergeven. Of course he did that. Natuurlijk deed hij dat. But he also died so that you could come back to the Father. Maar hij is gestorven om jou in contact met de Vader te brengen. So that the Father could adopt you into his kingdom. Zodat de Vader jou kan adopteren in zijn koninkrijk, and in zijn listen, familie. This adoption comes with full divine authority. En die adoptie die brengt ook goddelijke autoriteit met zich mee. The word of God is so clear, you are not just a forgiven sinner. Het woord van God is heel duidelijk. Je bent niet slechts een vergeven zondaar. Of course this is what we are. Natuurlijk ben je dat. But we are much more than that. Maar je bent nog veel meer. Jesus gave us back royalty. Jezus heeft jou koninklijke autoriteit gegeven. He wants us to understand divine authority. Hij wil dat jij goddelijke autoriteit begint te begrijpen. He wants us to walk around in this world and look with his eyes. Hij wil dat jij in deze wereld met zijn ogen rondkijkt. Because out there are things happening that should not happen. Want daarbuiten gebeuren allemaal dingen die niet volgens zijn wil and zijn. God wants his kings and queens to change en God them. Wil zijn koningen en koninginnen because they understand veranderen. Who they are. Omdat ze begrijpen wie ze they zijn. Are adopted into this zij family. Zijn geadopteerd in they een goddelijke familie. That they have authority. En ze begrijpen de autoriteit die ze hebben. And I don't know about you, but this excites me. Ik weet niet hoe het met jou zit, maar ik word hier enthousiast there is van. A world dying out there. Er gaat daar een wereld dood. A world that needs to be changed. Een wereld die veranderd moet worden. And you know whom God wants it to change? En weet je wie God wil dat dat doet? His kings and queens. Zijn koningen en koninginnen. His church. Zijn kerk. The church is not just there to keep seats warm on Sunday morning. Het gaat er niet zozeer om dat je hier bent om een kerkbank te verwarmen. The picture is so much bigger. Het plaatje is zoveel groter. And getting in there through the cross. En het binnenwandelen in Gods koninkrijk is door het kruis. Only the beginning of this adventure. Is een begin van een gigantisch veel groter avontuur. So if you're here and you haven't went inside. En als je hier bent en je bent nog niet eens binnen. I want to encourage you do it today. Doe het vandaag. Accept Jesus. Accepteer Jezus. Understand that your sins are forgiven. Begrijp dat jouw zonden allemaal zijn uitgewist. Something has changed. Iets is veranderd. But maybe you are like you are in. Misschien ben je al binnen. But you're sitting right behind the counter. Maar sta je nog net voorbij de kassa? And you just don't know what to do next. En vraag je af wat moet ik nu doen? I want to encourage you to stand up. Ik wil je aanmoedigen om op te staan. And to understand who you are. En te begrijpen wie je bent. And what you were made for. En waar je voor bent gemaakt. Now from time to time stuff is in the Bible that seems weird to us. We cannot place it. Van tijd tot tijd vind je dingen in de Bijbel en die zijn moeilijk te but plaatsen. It is still in this book. Maar staan nog steeds in de Bijbel. Look at this. Kijk hier eens naar bijvoorbeeld. Of weet u niet dat de gelovigen straks over de wereld zullen rechtspreken? Kunt u dan zulke kleinigheden nog niet eens onder elkaar oplossen? Weet u niet dat wij straks over engelen zullen oordelen? Have you ever read this? Heb je dit ooit gelezen? Or do you not know that the Lord's people, this is us.
The Lord's people, this is dit us. Zijn you wij, accept hè, Jesus? Gods mensen. This is us. Het gaat over jou. We'll judge the world. En jij zal oordelen over de wereld. Have we ever realized what? That? Hebben we dat ooit doorgehad? That God wants you to be a person. Dat God jou heeft bedoeld als who persoon. Who has divine authority. Die goddelijke autoriteit heeft. Who brings justice. Om rechtvaardigheid te brengen. And makes decision. En keuzes te maken. Because you are royal. Omdat jij koninklijk bent. Have you ever thought about that? Ooit daarover It's nagedacht? Part of the kingdom that you're in if you are in Christ. Het is deel van het koninkrijk waar je je in bevindt. And if you are to judge the world, are you not competent to judge trivial cases? Do you not know that we will judge angels? Have you ever thought about that? Heb je daar wel eens over nagedacht? You are not just this little worm that is forgiven. Je bent niet een kleine worm die slechts vergeven is. God wants to put royalty on you, divine authority on you. Een koninklijk gewaad over jou The time will come where he wants you to judge angels. De tijd die gaat komen waarin hij jou heeft bedoeld om engelen te oordelen. I don't know about you, but this blows my mind. Ik weet niet hoe het met jou zit, maar voor mij this past is het like niet I can remember in like 20 years being a Christian, I cannot think about that anybody ever told me that. In de laatste 20 jaar dat ik christen ben, heb ik nooit iemand gehad die dat tegen mij vertelde. It's not just that we need forgiveness for our sins. Het gaat er niet alleen om dat we vergeving nodig hebben. God wants to zonde. Adopt us into his family. God wil ons adopteren in zijn familie. So that we are his. Om de zijne te worden. And of course in this kingdom there is healing for you. En in dit koninkrijk is genezing voor jou. There is peace for you. Er is vrede voor jou. There is restoration for you. Herstel. There's everything that you need. Alles is beschikbaar wat of jij course nodig hebt. It is there. Ja, dat is er. But that's not all. Maar er is nog meer. He wants you to be healed. Hij wil dat je gezond bent. Be restored. Hij wil dat je hersteld bent. He wants you to find peace. Hij wil dat je vrede vindt. But he also wants you to understand that you are royal. En hij wil ook dat je begrijpt and that God dat je wants to build his world through you. En dat hij die wereld, zijn wereld, door jou heen you wil bouwen. You are one of his special agents. En jij bent een van zijn speciale agenten. Look at this, Revelation chapter 5, this is what it says. Dit staat in Openbaringen 5. U hebt hem bijeengebracht in een koninkrijk en hen tot priesters van onze God gemaakt. En zij zullen op de aarde heersen. This sounds harsh, does it? Klinkt wel een beetje hard. And you have made them to be a kingdom and priests to serve our God. And they, who we, will reign on this earth. Dus wij zullen heersen, regeren over deze aarde. This is the actual Harry Potter story. Dit is een soort Harry Potter verhaal. Your whole life you thought I'm just a muggle. Het hele leven wat je hebt geleefd is gewoon een modelletje. But Jesus tells you, no, you're not. Of jij bent slechts you are, een model. You are special. Maar Jezus zegt nee. You are royal. Jij bent speciaal, jij bent uniek, jij bent koninklijk. You are different. Jij bent anders. I adopt you into my family. Want ik heb jou geadopteerd in mijn you familie. You are mine. En jij bent voor mij. But there comes so much honor and respect and love and royalty in this kingdom. En er is zoveel eer en respect in dat koninkrijk. No, the word says that if we have this faith, we have overcome this world. En de Bijbel verklaart dat als jij gelooft, dan heb je de wereld overwonnen. In Hebrews, this group of people. In de Hebreeënbrief wordt deze groep van mensen beschreven. In Hebrews chapter 11, you see that all these people who believe in hoofdstuk 11, the world was not worth of it. Daar staan alle geloofshelden opgesomd en daar staat dat de wereld hen niet waardig was. This is how God sees us. En dat is hoe God jou ziet. This is like the elves in Lord of the Rings. You're getting me? Een soort van de elfen in Lord of the Rings. They walk around and all the normal creatures, normal people, they are just impressed by their beauty and their purity. Andere wezens die zijn verbaasd en die ja.
because they bring they bring something heavenly into the natural. Ze brengen iets bovennatuurlijks. If they enter the room, that it's a little lighter already. Als zij een kamer of een ruimte binnenwandelen, dan their presence changes the atmosphere. Aanwezigheid verandert de atmosfeer. God wants us to be like that. God wil jou op die manier gebruiken. To bring his atmosphere wherever we go. Zijn atmosfeer te brengen. His priorities. Zijn waarden, zijn normen. That people look at us. Dat als mensen naar jou kijken. This must be a son of the king. Dat ze zien dat je God een kind van God bent. This joy, this smile, en vreugde, this love, this glimlach en die passie goodness. Man. I don't know if you know such people, but I love to surround myself with these people. Ik weet niet of je zulke mensen kent, maar ik vind dat soort mensen geweldig om mee rond te hangen. They are fun. Ze zijn leuk. It's nice to be around them. Fijn om met ze te zijn. Because there's something of Jesus in them that's just so good. Want er is iets van Jezus in hun. En dat is zo goed. You come close to them and you feel accepted. Op het moment dat je dichtbij ze komt, je voelt je gelijk geaccepteerd. There's no geen judgment. Veroordeling. There's no performance. Je hoeft je niet iets anders voor te doen dan dat je bent. It just feels so good when they are around. Voelt gewoon zo fijn als dat soort mensen om if you are in Jesus, God wants you to be one of these people. En als jij in Jezus bent, dan wil God jou zo iemand maken. God, that's if we take this serious, this is what waits for us. En hier gaan we het ook verder over hebben in de komende serie. In 1 Korinthe 15 staat, want dit sterfelijke lichaam moet onsterfelijkheid aantrekken. For the perishable must clothe itself with the imperishable and the mortal with immortality. Now the time will come where this body will be consumed by immortality. Waarbij jij een verheerlijkt lichaam krijgt dat niet meer sterft. And God wants us now already to start living like that. En God wil dat je je nu al daarnaar gaat gedragen. Because Jesus did alsof not het al waar is. Jesus said, with him the kingdom started. Want met Jezus is het koninkrijk al begonnen. So if I know that this is the direction. Dus als ik weet waar we naartoe gaan. I better start today acting like a prince. Kan ik beter vandaag alvast beginnen met me te gedragen als acting een priester. Like a queen. En me te gedragen als een koning of understand een koningin. That I am royal. En te begrijpen dat ik koninklijk ben. No, a royal king, you don't expect him to tell dirty jokes, do you? Verwacht je van een koning dat hij vieze that's grappen that's vertelt? Not worthy of a good king. Een koning is toch niet waardig om zulke soort dingen te doen. Really, God brought us into the kingdom that we would understand this. Once more. God brought us into the kingdom so that we would understand this. God heeft ons in zijn koninkrijk gebracht om ons dat te leren. So the cross is just the beginning. En het kruis is daarvan het begin. The church is meant to change the world. En de kerk heeft God bedoeld om de wereld te veranderen. We are called to change the city. Wij zijn geroepen om de stad te veranderen. You are not called to just sit here on Sunday morning. Je bent niet geroepen om hier gewoon een stoel warm te houden. Because the cross has set you free. Want het kruis heeft je daarvan vrijgezet. To find out who you are. Om uit te vinden wie je bent. And to change the city together with us. En samen met de rest van de gemeente de stad te veranderen. Because we bring a different kingdom. Want wij dragen een ander koninkrijk. We play a different sound. Wij maken een ander geluid. We preach a different gospel. Wij preken een ander evangelie. And everybody can be part of that. En iedereen kan daar deel van zijn. This is why it comes to the conclusion. Dood, wat wil je nu nog? Waar is nu je macht? Where or death is your victory? Where or death is your sting? If I die today, als ik vandaag sterf, guess what? Guess what? I'm a prince in God's kingdom. Ik ben een prins in Gods koninkrijk. What am I today? Wat ben ik vandaag? I'm a prince in God's kingdom. Dat ben ik. Ik ben so why not start acting like a prince today? Dus zal ik vandaag alvast beginnen? That's my identity anyway. Want dat is überhaupt mijn identiteit. Why not start acting using our resources today? En waarom zal ik niet vandaag alvast de in a middelen way, gebruiken die ik heb? If this is our future anyway. Voor het koninkrijk, als het koninkrijk mijn toekomst is. What are we waiting for? Waar wachten we op? If you are in Christ, we don't have to wait for anything. Als je in Christus bent, dan heb je alles al. En dan hoef je nergens op te wachten. The cross is just
the beginning. Het kruis is het begin daarvan. And God wants you not just to be in this kingdom. En God wil niet dat je slechts in dat koninkrijk bent. God wants you to become this kingdom. Maar God wil dat je dat koninkrijk gaat belichamen. There's a difference between knowing the kingdom and being the kingdom. Er is een verschil tussen het koninkrijk kennen of weten. You know where van I learned het that? You know where I learned that? Uitleven. Weet je waar ik dat heb geleerd? As I was working with criminal young people. Toen ik met jonge criminelen werkte. Not kidding. Ik was maak working, geen trap. I was responsible for a group of 10. Er was een tijd in mijn leven dat ik verantwoordelijkheid droeg voor 10 jonge. Age range 18 to 20. Zo 18 tot 20. And they all were in this group because otherwise they would have to go to prison. En ze zaten allemaal in die groep omdat ze anders naar de gevangenis hadden gegaan. Because they stole. Ze hadden gestolen. They took drugs. Ze gebruikten drugs. They beat other people up. Ze sloegen andere mensen in elkaar. They were tough boys there. Gasten met een flink verleden. And we had this list of rules how we would like live together. En we hadden een lijstje met afspraken, regels hoe we samen zouden leven. I was like the educator of this group. En ik was de onderwijzer van deze groep. I was 21. Ik was 21. The oldest of my boys were 20 years old. De oudste van deze gasten was 20. He was that tall. Hij was ongeveer zo groot. And probably had 135 kilo. Waarschijnlijk 135 kilo. I mean, if he would have wanted to. Als hij had gewild. He would have taken me and had me thrown out of the window. Had hij me opgetild en uit het raam gegooid. But I needed to find a way that I would be the authority in this group. Maar ik moest een manier vinden om toch de autoriteit in die groep te hebben. It was a tough battle, I'm telling you. Dat was wel een flinke strijd. At the end of the time I was much better in this than in the beginning. Aan het eind was ik er een stuk beter in dan. Because one day they would run into the living room. Op een dag liepen ze, of nee, ze they would zou een dag take komen. Out all the plates and cups from the cupboard. Did it happen or would it happen? It happened. It happened. Dus op een dag kwamen al die gasten de woonkamer binnen en ze namen al het servies wat zich daar bevond. And they started to smash them against the wall one by one. Ze begonnen die dingen stuk te gooien tegen de muur. Just because they wanted to. Gewoon omdat ze daar zin in hadden. And I had to do something about it. En ik moest er iets aan gaan doen. So what do you do? Dus wat ga je dan doen? You stand there and you say, listen guys. Daar een beetje staan. I don't think that's a good idea. Ik denk niet dat een heel goed idee is. Because the rules say. Want volgens de regels. We don't do that. Mag je dat niet doen? Let me tell you this, it doesn't work. Nou, ik zal je iets vertellen, dat werkt niet. They don't care. Ze hebben daar, het kan hun reet doen. Look, I knew the rules. Ik ken de regels. I don't know what you said, but I hope it was funny. Het kan me niet schelen, dat is beter. I knew the rules. Ik kende de regels. But I was not living the rules. Maar ik leefde de regels niet uit. Some month later we had a similar situation. Een maand later hadden we nog zo'n soort. The whole situatie. Bunch was going crazy. Dus die hele menigte die of die. But this time I gasten, did not die gingen helemaal los. I did not take the rules. En deze keer pakte ik niet de regels erbij. That time I was the rule. Dit keer was ik het regelboek. And I walked into the living room. Ik liep de woonkamer binnen. Right in the middle of them. Ging in het midden staan. And I was shouting. En ik schreeuwde. I said, "You stop, because as long as I'm here, this is not happening." Jullie stoppen nu, want zolang ik me hier bevind, gebeurde dit soort dingen niet. And it worked. En dat werkte wel. They even cleaned up. Ze begonnen schoon te maken. And they all went into their rooms. Ze gingen allemaal naar hun kamer. And there I understood what it means to know the. En daar heb ik geleerd wat het betekent om schrift te kennen. Or to be the scripture. Of het te zijn. You can know that God loves you. Je kunt weten dat je dat God van je houdt. Or you just live it. Maar het is een ander verhaal om het you uit te leven. You can know what is right. Je kunt weten wat or you goed just is, live it. Maar je kunt het ook uitleven. You can know what should be done. Je kunt weten wat or you just zou do moeten it. Gebeuren of je doet het gewoon. And this is the seal that all these pioneers have. Passie die pioniers hebben.
And I need to round up here, but this gets me exciting. Ik ben erg enthousiast, maar we moeten no, this afronden. As long as we, I'm not accepting the condition of the city. Zolang ik de conditie waarin de stad zich bevindt. And I don't care how many people say there's nothing you can do about it. Zolang ik dat niet onder ogen zie en er kunnen mensen zijn die zeggen van het valt wel mee, maar ik kies ervoor om and dat as niet long te accepteren. As I am in this city, zolang ik hier in de stad I ben, will fight it. Zal ik voor de stad vechten. I will go against it. Zal ik me daartegen verzetten. I will pray for the city. Zal ik voor de stad bidden. I will try to implement projects that bring the kingdom. Zal ik projecten organiseren die het koninkrijk brengen? Because I know who I am. Omdat ik weet wie ik ben. And who lives in me. En wie in mij leeft. Because God set me free to do that. Want God heeft me daartoe vrijgezet. That's the kingdom. Dat is het koninkrijk. That's the kingdom. Dat is het koninkrijk. Don't know the scripture. Ken het woord niet. Be the scripture. Word het woord. Do not just know that you are forgiven. Weet niet slechts dat je vergeven bent. Be forgiven. Wees vergeven. Don't just know that it would be good to accept Jesus. Weet niet slechts dat het misschien wel een goed plan is om Jezus te accept accepteren. Jesus. Accepteer Jezus. Just be it. Wees het. Become the kingdom. Word het koninkrijk. Be the kingdom. Wees het koninkrijk. Become his prince. Word zijn prins. Become his princess. Zijn prinses. And let's start change the world. En laten we de wereld veranderen. For his glory. Tot zijn glorie. Easter was the tiding got turned. Met Pasen is het tij radicaal gekeerd. It was the turning point. Dit was het punt van verandering, 180 graden. Now in the beginning of this little sermon, in het begin van deze korte preek, I said that this theme park, dat dit pretpark, would not be for people like us. Niet voor mensen zou zijn zoals ons. Luckily in that case, with a real kingdom of heaven, that's different. Gelukkig is dat anders met het koninkrijk van de hemel. Because we know that God sends his people to the fences and to the widest parts of the earth. Want we weten dat God zijn mensen zendt naar de meest gekke plekken op de wereld, meest. You might not be good enough. Misschien voel je niet goed genoeg. Neither am I. Ik ook niet. There are many people who live a better life than you. Er zijn genoeg mensen die een beter leven dan je leven. Welcome to the club. Welkom bij de club. You have done many things wrong in your life. Misschien heb je heel veel dingen verkeerd gedaan in je so leven. So have I. Nou, ik ook. It's not through my performance that I got in. Het is niet dat ik Gods koninkrijk heb geërfd door wat ik heb gedaan. It's because he gave me this free ticket. Het is omdat Jezus mij een gratis ticket heeft gegeven. That he bought for me. Wat hij voor mij heeft gekocht. Let's have the video, please. Laten we I want to round up here before we go into a time of worship. Ik wil nog even afronden voordat we de aanbidding ingaan. And I just want to encourage you. Ik wil je bemoedigen. Easter is not just a religious feast. Pasen is niet slechts een religieus feest, een traditie. Easter is where God turned the tides. Pasen was het moment dat God de wereldgeschiedenis where heeft he veranderd. Turned everything around. Hij heeft alles op zijn kop gegooid. So that you could come in. Zodat jij bij zijn familie kon horen. Can we get the video, please? So no matter where you come from. Maakt niet uit waar je vandaan komt. No matter what you have done. Maakt niet uit wat je hebt gedaan in je leven. Maybe you're here and you are addicted to something. Misschien ben je hier en kamp je met een bepaalde verslaving. I want to tell you today there's hope for you. Ik wil je vertellen, er is hoop voor jou. Maybe you have been abused in your childhood. Misschien ben je abused. Misbruikt in je kindertijd. There's healing in the kingdom of Jesus. In het koninkrijk van Jezus is genezing voor jou. Maybe you're ashamed about something. Misschien schaam je ergens voor. An abortion. Misschien abortus. That you lied. Of dat je ergens over hebt gelogen. That you stole. Dat je iets hebt gestolen. That you were a coward. Dat je misschien heel erg laf was. I want to tell you the kingdom of heaven is for people like you. Maar dan wil ik jou vertellen, precies voor die mensen is het koninkrijk van God. There's a ticket set aside for you that has your name on it. Er is een ticket met jouw naam erop. It's not because you performed well. Die krijg je niet omdat jij heel goed je best hebt gedaan. Nothing that you did for it. Niet omdat jij veel goeds hebt gedaan. Because Jesus taps on your shoulder. Maar omdat Jezus op jouw schouder tikt. He says here. En die zegt, alsjeblieft. That's for you. It's for you. I want you to come in. En ik wil dat jij binnenkomt. I want you to come home. Ik wil dat je thuis komt. I want to cover you with royalty. Ik wil jou bekleden met koninkrijk. Forgiveness.
met vergeving. I want to put you in a position in my kingdom. Ik wil je in een positie stellen in mijn koninkrijk. I want to give you honor and respect. Ik wil jou eer en respect betonen. You never might have felt that people in this world respect you a lot. Misschien heb je nooit het gevoel gehad dat mensen jou respecteren. Let me tell you this. Mag ik je vertellen? Jesus will never look down on you. Jezus zal nooit op je neerkijken. He will never cross your borders. Hij zal nooit over jouw grenzen heen gaan. He will accept your no as a no. Hij zal jouw nee als een nee accepteren. He will never force you. Hij zal je nooit ergens toe dwingen. Because he's dedicated to love you into his kingdom. Want hij heeft zich eraan toegewijd om jouw lief te hebben. So whatever you have done. Dus wat je ook hebt gedaan. Easter is the gate. Pasen is de ingang. Jesus is the way. Jezus is die weg. The truth. De waarheid. The life. En het leven. And he died so that everybody who wants it can have it. En hij stierf zodat iedereen die wil nu binnen kan gaan. I just want to pray with you just for a second. En ik wil eventjes met jullie bidden. If Jesus is not in your heart, als Jezus nog niet I want to invite you to let him in today. Dan wil ik je uitnodigen. Start a new life today. There's no better day. It's Easter Sunday. Begin een nieuw leven vandaag. Er is geen beter moment. A new beginning. Nieuw begin. If you are backslidden. Misschien voel je jezelf achteruit hoe zeg je dat? Vind je jezelf terug in de oude gewoonten? Honestly, my passion for Jesus once it was great. Eerlijk gezegd. Misschien voel je van, ooit lang geleden had ik passie voor Jezus. But, that's more religion dat today. Dat is meer religie vandaag. Traditie. I want to invite you today to refresh this fire. Vandaag is de dag om dit vuur opnieuw aan te wakkeren. I want to invite you today to come back to Jesus. Ik wil je vandaag uitnodigen om terug naar Jezus te komen. He wants to give you a fresh vision, a fresh fire. Hij wil je een nieuwe visie geven. A fresh passion. Een nieuwe passie. For the kingdom. Voor het koninkrijk. For people. Voor mensen. He wants to give you dreams and visions. Hij wil je dromen geven, visioenen. Even if you think my life is almost done anyway. If you think that my life is almost done anyway. Als je misschien denkt van mijn leven zit er bijna op. You expect anything more. En je verwacht eigenlijk niks meer. You think that this nieuws. Is it. Misschien denk je van dit is het. A few more years and then it's over. Een paar jaar nog en dan is het voorbij. I dare you. Dan wil ik je uitdagen. I dare you. Ik wil je uitdagen. Take your hand. Take your life into the hands of God. Leg je leven in de handen van God. Today. Vandaag. And what he can do with you will blow your mind. En wat hij met jou kan doen in die kleine tijd die nog voor je ligt, dat zal je verbazen. In God's kingdom it's never too late. In Gods koninkrijk is namelijk nooit te laat. There is no too late. Er is geen te laat. There's only today. Er is alleen vandaag. What will you do today? Wat doe je vandaag?